waar ik mee begin is dat ik mijn fiets op ze, dat ik mijn fiets stap en dat ik ga zitten toeren, zoeken, foto's maken. Dus dan eindig je ook met, eigenlijk in beide gevallen, met zo'n boekje waarbij ja, gewoon eigenlijk al het graafwerk, dus of je nou alle foto's die schiet ik, archiefwerk inderdaad, induikt, dat je zit te zoeken naar, naar het vergelijk tussen, tussen historische contexten en huidige situaties. Nou, dat was bijvoorbeeld bij deze heel erg het geval. En dan bij deze zie je dus ook heel snel dat we bijvoorbeeld op een gegeven moment doordat je daar zo zit te roeren, dat je op een gegeven moment merkt dat van ja, het blijkt misschien voor sommige mensen wat vreemd inderdaad, om als ontwerper inderdaad die, zo'n positie te hebben inderdaad, maar dat ik inderdaad op een gegeven moment toch wil dat er nog één sectie bij komt. En dat ik bijvoorbeeld ja, het corporate deel vond ik qua machtsstructuur te weinig, heel te weinig aanwezig.